Hallo, ik ben met Erwin Team. En ja, zodat soms mijn camera traag doet, maar in de avond doet mijn camera echt traag. Dus ja, ik zal proberen mijn video's te maken. En ja, ik wil wel een spelen, dus ja. Als eerste doen we een lineaal van 30 centimeter. Zo, ja, 30 centimeter. 30 en ja, zo'n lineaal. Er is niks meer veel tussen. Een geodriehoek, daar is ook niet veel om aan te zeggen, maar een geodriehoek. Maar ik ga wel een 0 op, want het is wel hier verschillend. Het gaat van 10 tot 70 en 10 tot 70. Eigenlijk veel interessant over dat te vertellen. Dan heb ik mijn Nederlands-Engels creatie. Ik heb eigenlijk niet gehoord. Als ik op school ben, weet ik het. Ik moet deze begrappen, want ik weet het echt niet. En dan heb ik al een etiket aangeplakt. Ja, ik weet het is kinderlijk, maar het is maar een etiket. Dan heb ik mijn agenda. Gewoon van de HEMA. Ja, ik weet niet, het blijft daar wel voor een tijdje alleen. Ik denk niet voor het hele jaar. Wat zou ik zeggen, maar als ik het nu heb, moet ik alles weer in de oude overschrijven. Ik weet niet. Ze hebben onder als ik een nieuwe agenda moet kopen. En geef ook de tip waar, want ik heb geen idee. Ja, het is gewoon handig. Ik vond het toch wel, want ja, het is ook wat klein. Je neemt het overal mee. En het is gewoon mee, zo en zo. Het is ook heel handig. Dus alsjeblieft help mij met deze mirakel. Dan heb ik creepy, maar toch. Oké, dan heb ik bij het begin zo dat we over bejaarden leren of zo. Creepy, maar toch. En dan onze boekje met alle afspraken moest wij lezen, maar ik heb het niet gelezen, dus ik had het graag wel lezen. Ik heb niet een tijd misschien gelezen. Dan niet dat per se, onze Nederlands, Engels, Frans heb ik al gaan halen. Creepy, niet creepy, wat zeg ik met creepy? Gelezen van mijn zus, maar toch? En dat de Nederlandse woorden leren in het Engels. En het lijkt wel een woordenboek, want alles staat in hetzelfde van alfabeet en zoiets. Het is een woordenboek Engels, Nederlands. Nee, kinderrecht, maar het is niet etiketten van prinsessen. Ik heb er al 2 uitgenomen, je zag het op mijn schrift. Er is van Sneeuwwitje, van Aspenposter, van Roosje en van Bella. Kinderrecht maar toch? Dus daar veel boeken gaan nemen van rekenen en van rekenen zoals creatie, dus dan weer rekenen. Hier heb je dan Nederlands. En hier heb je dan creatie. Dus jij doet dan nemen met check. 2 seconds. 1, 2. Dus ik heb het weer. Maar ik ga nu een paarse kopen. Of een groene of een blauwe. Ik heb die waar kleur er niet. Inge, in mijn fietsen! Moment. Zo. Ik ben er weer, sorry, maar mijn stiften waren op het gevallen. En ja, het duurt al lang maar toch. Dan heb ik mijn kinderrecht toch, mijn advocaat ook, kinderrecht gekregen.
Goed scheppen door haar kleedjes en dat en de olifant. En de hartjes in het ook mooi in te steken zo. Die ook hartjes, strepen en zo in te normaal. Ja. En dan heb ik nog ook mijn rekenboek gaan voor het jaar. Het is een beetje gescheurd. Ik ga het pakken in mijn bak, want dat is redelijk gescheurd. Dan wiskunde. Dan dat net gevallen was. Creepy, maar toch? Ja, creepy. Wat zeg ik altijd creepy? Dan heb ik mijn bakje gefixt. Ik heb uitgekozen dat ik net om zo'n gewerkt doen. Ja, echt moet normaal 100 zijn. Maar je ziet hier maximaal 5, iets bij 50, 60, 60, 80, 90, 80, 70, 180 maximaal. Want ja, ik heb er rond 19 uitgehaald, 5, 19, 5, 11, 12, 13 nog uitgehaald. Dus ja. Dus dat was niet zo lang. En ik ga die dingen niet allemaal nemen, want het is aan het af. En dan, ja, 3 pennenzakje. Waarom ga ik niet? Ja. Ik heb daar mijn stiften. En ja, ik kan niet kiezen tussen welke pennenzak. Ik heb speciaal deze pennenzak gekocht. Ik heb deze pennenzak gekocht. Omdat ja, die was in de HEMA, omdat die was zo cute. En het is zo echt zo klein, want ik weet direct, ik heb niet zoveel pennen nodig. En maar dan zag ik deze ook en die vond ik ook heel mooi. Ik weet niet welke ik moet nemen om mijn stift in te steken. Moet je mij alsjeblieft hebben als jullie willen dat ik mijn stift in de gratis pennenzak steek. Stem dan op nummer 1. Of schrijf daar zoals ik vergeet het. Dan is het gewoon voor klein. Als jullie willen dat ik het zwarte neem, stem dan zwart. Zwart heel van weer echt heel zalig. Maar die vind ik ook heel zalig. Dus Iraki helpt mij. Dus welke? Maar kom maar aan mijn pennenzak. Het is gewoon roze, ja, kon geen naam. Ai, ja man. Pijn gedaan, maar niet aan de vloer. Kijk, gewoon een roze. Je hebt gewoon een roze mom, ja. Roze. Het was droog en ik heb er zo dan voor een zo'n smurf dingetje aan zeggen. Ja, ik weet het wel geen maar wat. Smurf, ik weet niet wat het is. En ik maak het simpel met zo. Met kleurtjes. Dan heb ik een klein geel driehoek, anders dan kleiner, anders is met 7 mm, dat is mijn geel. Dan heb ik mijn passer, we gaan met passers heb je ook soms weer nodig, moet ik niet elke keer van school gebruiken. Lijntipex, ik weet niet hoe het noemen, maar ik noem het lijntipex. Dan heb ik 3 kleurtjes pennen. Een groene met typjes. Een roze met typjes. Een oranje met typjes. Dan heb ik een HB2 potlood. Als ik daar meeneem, HB potlood. Dat ligt weer door die stomme lamp. Dan heb ik een correction typex. Als het een op is. Een klein linia van 15 cm. Heel slim. En mijn keerstik van Stabilo geel. Nog een potlood. Gewoon een normale potlood. Dan heb ik nog een HB. Gewoon een HB potlood. Die moet je ook alleen brengen. Ja. En dan kun je in de HEMA, in de Action kopen, in de HEMA kun je zeker die maat kopen, gewoon een pen. Met alle kleuren, met rood, met blauw, met groen en met zwart. Mijn kleine Jumia, en ik vind het een kei mooi schatje vormpje, maar het vormpje is al een beetje weg, want ik heb veel meer stof gekomen, want ik was toen veel dienst voor school gegaan, die schatje vormpje is heel erg.
heel maar toch? Dan heb ik mijn vulpen, want ja, soms ik schrijf vaak mijn vulpen bij, want ja, het is wel zo schuppie bij taalspelling of taalkennis. Dan heb ik nog een normale pen, altijd normaal. En gewoon een schaar. Knippet. En ja, ik ga een paar dingen eruit laten. Want dan ga ik zeggen waarom diep. Keep it in value. Nou, ik neem een gele stabilo marker. Waarom? Omdat geel dat geeft meer effect, want als je blauw, geel, roze, die hebben meestal de donkere kleur. Dat is echt heel licht. Kijk maar naar die punt, je ziet het echt heel licht. Daarom heb ik een lichtmarker gepakt. Waarom heb ik twee Tipex gepakt? Een lijn Tipex, ook gewoon Tipex die je zo moet doen. Ik weet niet hoe het doen. En een correction pen. Want ja, ook altijd handig, want als je werkt, je moet snel schrijven en je hebt nog maar 1 minuut en je moet iets snel schrijven. Dus kun je gewoon met daarover heb je dit schrijven, maar deze moet je wachten tot het droog is. Dat is heel lastig, maar soms ja, als je een toets hebt, dan ja, kun je het bijvoorbeeld, maar als je 1 woord moet schrijven, is het niet zo handig. Dus bijvoorbeeld je bent net bezig en je hebt een fout en je laat die drogen, en dan kun je direct met ander werk bezig en dat is ook heel handig. Maar dus ja, dus deze gebruik ik voor snelle werk en deze gebruik ik dan voor traag werk. Echt heel handig. En dat was dan neem ik een klein. Waarom neem ik een klein liniaal en een groot liniaal? Ja, je weet nooit wat je moet doen. Soms heb je gewoon een klein liniaal nodig, wat 15 centimeter is. Dat kun je het gewoon uit je pencil halen. En soms heb je eentje van 30 nodig. Kun je het gewoon uit je pocket halen. Ik weet het, het is echt dom. Maar toch. Ja. Dit was het dan. Dit was mijn. Oh, wacht, een momentje. Dan heb ik nog mijn Franse gift. En dat was het dan. Dit was mijn shopbox, mijn schoolspel. En ik wil zeggen dat het daar